Hey, goeiemorgen, goeiemiddag, goeiejoen, Hallo. jongens en famkes. Joet hebben een K-pop weekend. Ja. Ga je een beetje zin of is er helemaal klaar, man? Nee, ik ben er net klaar, maar we gaan gewoon zelfs in. Maar Ja. het waan weer. We gaan juist reageren op Afterglow, My Pirates. Dus ik ben benieuwd. Het is Ik een famkesgroep, dus we zullen zien wat ze te bieden hebben. Ja, we gaan zien. Oké. Oh, lekker Oh. maskers. Ik vind altijd wel met die K-pop groep, want ik kan altijd zo goed douchen. Ja. Ik word nooit warm, maar Dus gewoon mooi. ja. Oh, I want it. Wow, coole bril. Oeh. Oh. Hey. Een pirate in een ruimteschip. Ja, hup. Dat is echt heel logisch. Het is wel weer zo'n lekkere beat. Ja, heerlijk. Hey, dat is van. Zou je me iemand voorstellen? Dat is van een game. Ik ben het niet gezien. Dus van een game. Wacht, pauze. Pauze. Ik op zo'n game. Lady nog wat ziet ze. Lady M, weet ik niet. Wat voor game? Wat voor? Die kwam toen. Ik ben haar naam vergeten. Maar het is van een game. Lady. Ze liet het op een game. Lady. Ze is echt in die game is echt zomaar vitaal of zo. Echt 2 meter te zien. Die vrouw. Moeder natuur? Nee! Zoiets. Deze. Dit is best wel popachtig. Ja. Oh, dit is wel badass, maar die motor. Oeh, waar ben je nou in een soort mooi? Ze binnen gewoon heet in een ruimte, terwijl ze is als piraten binnen. Ze zijn piraten? Ze is dan, ik ben een astronaut. Ja. Lady De ruimtepiraten. Dimitri, zei volgens mij. Lady Samen met Dimitri. Pirates. Yeah! Ik ben een piraat. In de ruimte. Nou, ja, wat seks is het is gewoon cool. Ja. Oh, wat het zei, een soort maar. En een piercing is van mijn moeder. Ze kan echt goed dansen inderdaad. Ja, dat ken ik net. Ik ken het doorzien. Vind ik ook echt skinny. Ja. Oh, nou is dit zeker weer in een soort maar ding. Waar kiet het over? Dat ze piraten binnen in de ruimte of zo. Dat hier, vet. Blond. Hij komt, de pirate komt. Ja, komt dit. I'm a pirate. Ja. Het is een piraat in de ruimte, maar die het dan op een skip de video kijkt. Op zo'n Ja, houten skip. gewoon op het wetter. Ja. Ja, dit is wel bij piratenachtig, maar door het dan op een skip. Ja. Weet ik wel, het is wel piratenachtig, maar door het dan net in de ruimte. Confusing. Confusing. Ik ben niet naar waar. Ik vind deze outfit van die vind ik wel vet. Eigenlijk moet er een keer zo'n K-pop fotoshoot zijn je gewoon in onderhand. Ja, K-pop fotoshoot. voor iedereen oor hier. Ja. Ik heb wel een roze broek dus. Oh, nou dan kan je maar dat zwaard wees. En dan ben ik die maar dat Ja, dat. een pirate. Dus zo. Chill, doet K-pop na. K-pop video na. En dan in het Fries. En dan, ja, die vries en dan is het helemaal cracky. Ik ben die piraat, ik ben die piraat. Ik ben een piraat, ja? Oh, Oh, dat weet. oh. Dit komt heel snel. Ik kon heel snel. Waarom zeg je dat je een piraat bent, maar ben je in de ruimte? Weet ik net. It's the pirates. Dat is wel op zich cool. Maar, Hieke, wat Ja. voest ervan? Ik vond het wel een mooi clip. De beat is altijd wel goed bij K-pop. Ik. Dat is wel altijd zeggen van, Perfect nummer als bijvoorbeeld een joggingbus, weet je wel. Dat Ja. ze eerder zien en dan gewoon ze joggen. Ja, I'm a pirate. Yeah, ja. a pirate. Ja, op zich. Als Jim, ik nog een video bieden of iets met één bieden, want dat wil wij graag op reageren. Ja, dat Jim voor you het. En dan zien we hem volgende keer, denk ik. Ja, tot de volgende keer. En jou even een likeje. En dan zie je hem in de volgende video react. Wij zijn een piraat. Hey, Hey, doei.